Hey heer, welkom aan boord van mijn Hanzo-jonk. Ik had dat plan al heel lang hoor, om een boot te bouwen. Dat is toch wel het leukste wat je kan doen eigenlijk. Oké, mijn naam is Eduard Kestiens. Ik ben 51 en ik kom uit Utrecht. Nou heb ik bijna 30 jaar in Amsterdam gewoond. Maar ik ben hier terecht gekomen omdat ik een loods nodig had om dit beest in te bouwen. En ik heb er 100 gezien, zelfs over de grens. En in Dokkum stond de enige loods waar ik door de deur paste en die ik kon betalen. Het is een Chinese jonk. Het wordt een zeilboot met 3 masten, zoals er in China heel veel gebouwd zijn. Dit moet er worden, maar dan niet van karton. Hij is exact op schaal, 1:25. Dat is ook de Playmobil schaal. Ja, dat ben ik. En dit zijn de Chinezen. Ja, er gaat niks boven het zeilen in een zelfgebouwde, zelfontworpen boot. Dit is slaapkamer 4, de kleinste kamer. Dit is de derde die ik helemaal van de grond af bouw en die ik ook van de grond af getekend heb. Dit is de woonkamer. Een van mijn ouderen, de betonschaar, daar heb ik vrij veel nog mee gezeild op Markermeer. En toen kwam ik er later achter dat al die chartervaartschippers, die kenden mij. En dit is slaapkamer 3, volgende slaapkamer. Ze voeren om mij te kunnen zien. Nou, dat geeft een geweldig gevoel, dat kan je niet kopen. Dus eigenlijk bouw je hem om lekker te kunnen showen? Ja. Ik had een woonboot in Amsterdam, in het centrum. En die heb ik verkocht. En dat heeft flink geld opgeleverd. Ik had mijn klusbedrijf, het draaide allemaal goed. Ik hoefde niet veel te werken, ongeveer 10 uur per week, dat was genoeg. En eigenlijk zat ik wel heel goed. Maar toen dacht ik van ja, wat gaat er nou gebeuren met de rest van mijn leven? Maar je had zekerheid en stabiliteit. Ja, maar dat is iets wat in Nederland natuurlijk makkelijk te krijgen is. En of het nou zo fijn is een beetje de vraag. Want wat moet je als je op een gegeven moment alleen nog maar een toekomst hebt die slechter wordt in plaats van beter? Op dat moment is tijd om de stabiliteit vaarwel te zeggen, denk ik dan. Ik had deadlines, maar die zijn allemaal verlopen. Het duurt al wel veel langer dan verwacht. Een maand geleden zat ik nog te denken van, hoeveel zou ik voor hem krijgen als ik hem nu verpats? Ik was er helemaal klaar mee. Ja. Maar toch ga je door? Ja, want het antwoord is ongeveer €1000. En dat is toch niet echt de moeite waard. En dit is slaapkamer 1. Ja, het wordt zo'n beetje mijn huis. En ja, we gaan eens kijken hoe het al precies loopt. Maar hij kan inderdaad ver reizen. Maar zoals het er nu uitziet, nou, voordat ik zeil zijn we echt wel 3 jaar verder.